aan de materialen kleven de verhalen. En dat zijn de verhalen van die oude schippers. En nu 100 jaar later varen wij nog op die oude schepen met groepen gasten door het Nationaal Park de Oude Veenen. Ik ben Age Velboom, ik woon hier in Jennewaard en ik ben scootjeschipper hier in het natuurgebied de Oude Veenen. We varen eigenlijk met alle groepen die zich aandienen. Of het een school is, een bedrijf of een familiedag. Als zij 1 keer aan boord zijn, dan valt alles weg qua rangen en standen. Ze zitten met z'n allen in hetzelfde schuitje en wij moeten met z'n allen zorgen dat het schip zeilt. Er zitten geen elektrische lieren, er zit geen hydraulisch systeem. Je hijst het zeil omhoog. En als het dan 1 keer vaart, dan weet ik dat zo'n hele groep geniet van het varen op zo'n groot schip. Gedragen door het water en gedreven door de wind.